Het is droog en de temperaturen rennen op. Mooi waar om dom uit te rijden. Zo vindt al eerst een grut pad van de boeren. Roenom in de provincie is het te zien en ook te roeken. Nou, dit is het laatste in principe. We doen de eerste snee meestal begin maart. De eerste weken van maart, maar sleepslang. Nou, en er weer een paar wierte stikjes, dus die pakken we nou als laatst, want het is nou droog genoeg. Dus dat bannen. En dan nog 4 hectare in principe en dan is dat weer klaar. Het uitrijden van dong is stadig gewoon flink verloren. De regels binnen de laatste tientallen jaren aardig onscherpen. Ze moeten al een skoft net meer echt sproeid worden, maar moet het dadelijk in de groen inbracht worden. Een put heeft zwiere machines vernedig binnen. Een protte boeren skekelen dan ook een leenbedrijf in om het werk te doen. Van leenbedrijf Westra van Fransje rennen de opdrachten dus mooi binnen. Vooral de laatste weken is het druk. We hebben wel nou mooi minder macht en de bouwgronden komen eraan staan. De akkerbouwers beginnen naast de te vregen. Hoeveel rieden je hem nou uit op zo'n dag? Nou, met deze machine kun je misschien dat hangt er vanaf hoe vol we op de dik zetten, maar een 800 kub duis doen. Soms een beetje meer, soms een beetje minder. En hoe lang maand je weer de dagen natuurlijk. Nou, een lichte dip eind deze weken wordt het takkenweken weer goed waar om te jarjen. De was kan dus nog net heel dan naar boeten.